bos klonk er opeens een schot. De rendieren schrokken zich rot. De koetsier hoorde een krakend geluid. Wat een bek, het linker voorwiel was weg. De koetsier sprong van de bok af en ging naar de kerstman. En zei dat ze uit moesten stappen. De kerstman zei, de rendieren zijn geschrokken en daardoor is het linker voorwiel van de koets afgebroken. De kerstman liet uitstappen. De koetsier liep om de koets. En controleerde het rechter voorwiel, het rechter achterwiel, het linker achterwiel van de koets. De koetsier spande de rendieren uit. De koetsier haalde het reservewiel onder de koets vandaan en zette het naast het linker achterwiel om de hoogte te controleren. Hij monteerde het reservewiel op de plaats van het afgebroken linker voorwiel. Daarna kon de kerstman weer in de koets stappen. De koetsier spande de rendieren weer voor de koets. Om de koets? Hierna ging de rit van de kerstman en de koets weer verder. Ze hoopten dat het rechter voorwiel, rechter achterwiel, het linker achterwiel het zouden uithouden, want er was geen reservewiel meer. Het wisselen van het linker voorwiel had zoveel tijd in beslag genomen dat het zich niet meer loonde om nog verder te gaan. De koetsier met de rendieren draaide